Nog een keer niet geslapen had, dan moest ik aan ook wakker worden. Ja, die brave vriend, hè? Ja, schat. Jij mag zo niet eten. Ik ga kijken wat het warm is. Moet je nog een bordje pakken. Piekeboe. Oh, wat zijn met je toch? Jup, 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 jup. En hopsakee, 1, 2, 3, 4. Mondje open. Ham. Ja, goed zo. Sammetje toch. Ze mogen niet mee lachen, vriend. Dat maakt niet uit. Ik ben met lachen. Maar dat is al te lang, hè? Kom blijven, hè? Nooit te leeg eten, hè? Ja, dat is waar, hè? Ga die niet meer eten. Hè? Ga die niet meer Ah, maar ja, doe nog maar een beetje, hè. eten. Maar die man is slaapt. Ja, ja. Hij kan nog niet weten in de mond. Dat weet ik ook eens antwoord. Laat hem een drinken. Laat hem eens drinken. Drinken? Zo. Allee. Eerst al, ja, hier. Moet ik dat eraf trekken of niet? Nee. Nee? Eerst. Om koffietjes te maken voor de klanten en ik was dan meestal een boterham aan het creëren of een eitje. Ja. Met dat niveau niet weten. Sam heeft bijna gedaan. Ik zal Sam zijn anders doen pakken. En dat zij dan echt tussen alle koffies en chaos, want dat is ook een heel foutjes schoonmaken. En zo omdraaien en zoiets had. Kijk, Kas. Sam valt bijna in slaap. Sam is zo moe. En zijn oogjes vallen dicht. Ja. Oh. Eet het toch goed? Ja. Eerst met wat En jij ook eten, Kas? Ja. Ja? Wil jij hierin zitten? Pepe, willen we eens veranderen? Ja, dat willen wij.